Mijn zuster en ik hadden echt een wereldact. Je weet wel, zo'n act die steeds volle zalen trekt. Mijn zuster en ik waren in die branche heel groot. Maar één piepklem is waar. En mijn zuster is nu morsdood. Dat is triest. Maar ja, een feit blijft toch een feit. Door de schuld van mijn zus ben ik nu dus mijn andere helft kwijt. Ah! Jij hebt precies dezelfde maat als mijn zus, weet je dat? Mijn god, je zou zo in de kleren passen. Zal ik je even een stukje voordoen? Let op! Ah, stel je voor dat ik met z'n tweeën ben. Dat is echt veel leuker met z'n tweeën. Ik deed... Eerst zij, dan ik, oh yeah, dan wij. Dat kan ik echt niet alleen. Zij, ben je zus of zo? Ik zei zus, dat lachen. Zij, ik vind mijn zussen zo echt een show van hoog niveau, want zij deed. Oké, jongens, hou je vast. Hier sla je stijl van achterover. Ha! Yeah! Hey! Dus je snapt het, dat kan ik niet alleen. Nou, wat vind je ervan? Kom, wees eerlijk. Ja. Oké, dat eerste, dat kunnen we natuurlijk nog veranderen. Maar dat tweede, jongen, dat was echt helemaal te gek. Kijk maar. Zij deed... Alleen. Zij, ben je slim of dom? Ik zei blond, heb je door? Zij, slimmer dimmer jij. Ring, ding, ding. Ik hoor dat tuig nog juichen, want dan deed zij. Hele stad over sprak, maar dan ging steeds die stampvolle pak weer letterlijk kopleus uit de dak. En dan zeiden we, oké, jongens, we moeten echt gaan hoor, maar eerst nog even de laatste klappers. En dat ging dan spatsgelijk. Shows in de lik tegenwoordig.